hij was voor het leuk te kijken. De korte week horoscoop van Mandela. En deze week is voor week 44. Dat is van maandag 29 oktober tot en met zondag 4 november. En dat is de kaartenschut om te kijken wat week 44 voor de boogschutter gaat brengen. En dan heb ik daarbij de aas van pentagrammen. De fool. En de twee van pentagrammen. Het is een week waarin je voor mijn idee een bepaalde kans krijgt waar je in eerste instantie niet helemaal goed weet wat moet ik er nou mee. Je denkt in eerste instantie, oh dat ga ik wel doen of juist niet doen. Hey, je denkt er niet echt over na. En hoe langer je erover na gaat denken, des te anders je er eigenlijk in gaat staan. Je gaat het echt wel herkennen en erkennen als een kans. En ik heb ook het idee dat je er dan wat serieuzer mee omgaat. Het is eigenlijk overvalt het je gewoon dat jij die kans krijgt. Of dat je die kans hebt aangenomen. En hoe langer het duurt, hè, dus na een paar dagen heb je ineens het gevoel van, oh ja, dat kan ik ermee. En dan lijkt er ook echt wel helemaal voor de volle 100% voor te gaan. En ook met een bepaald doel wat je voor jezelf erachter inderdaad hebt opgehaald. Nou, dit was weer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk graag wat je ervan gevonden hebt. Dat kan in een persoonlijk berichtje of een leuk berichtje hieronder. En ik wens je sowieso een super fijne week.